De boswachter. Ik droomde dat er een handjevol wolven naast mijn oor zat te huilen. Ik ben zeker nog niet helemaal wakker. Heb jij zin in een slaapwandelingetje, Dolly? Nee, bedankt. Nou komt het uit. Ik slaap niet, dus zeg maar dagdromer. Mag ik nu naar bed toe? Als je opstaat, moet je je ook zo gedragen. En dat betekent de paden op, de lanen in. Kindje slaapt daar buiten, loopt een os en misschien wat. Dat moet je eens even uitleggen. Ook goedemorgen. Alle skits naar beneden. Dat stekelvarken wil zeker een winterslaapje gaan houden, Poes. Houd de dief. Daar kan ik in komen. Zullen we maar weer eens lekker naar huis gaan, Dolly? Huh? Stel je nou toch eens voor dat we dat allemaal zouden doen? Aanpakken en wegwezen. Als ik hier nog een keer die rommel neer zie gooien, dan zwaait er wat. En dat ben ik. Huh? Er valt heel wat woorden op zaken te stellen in dit bos. Moet je nou eens kijken. Ik waak ervoor dat iedereen zijn nachtrust krijgt. Wat onbeleefd om zo laat nog te zagen. Hallo daarboven, kan het niet wat zachter? Wat heeft u een rare vlek in uw nek? Hij oefent zeker in zijn slaap een circusnummer. En heb je gezien hoe die biggetjes daar slapen? Nee. Wat een aandoenlijk gezicht. Oh.
Dit kan ik niet aanzien. Wat klopt hier nou niet? Hou je vast. Heb jij wat lijm? Zo gaat het natuurlijk ook al, zeg ik het zelf. Ik moest er eerst wel heel erg aan wennen, maar je begint nu toch op een echte boswachter te lijken. En ik zal je vertellen dat het me een heerlijk gevoel geeft. Kom op naar de volgende goede daad. Als je hem heel goed geteld hebt, dan hebben we er ieder een stuk of 10. Aan tafel dan. Let je er wel op dat je onder de oksel niet vergeet te schrobben? En in de nek? Dat doe ik er niet na. Daar wou ik het nou net even met je over hebben. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Oh, ik weet het niet meer, waar was ik nou toch gebleven? Een monster, ik wil hier weg. Ik wist wel dat jij het was. Weet jij wat er gebeurt als je dat nog een keer doet? Ziezo. Gelukkig hebben we nou wel wat meer licht. Valt het je nog als boswachter? Ik moet nog wel wennen aan die vreemde geluiden. En het is ook jammer dat ik geen nachtdier ben. Nog een rondje? Wat heb ik nou aan mijn fiets hangen? Alles weer klaar voor de start. Die heeft zeker nog voor zomertijd in zijn hoofd zitten. Ik wist niet dat iedereen het 's nachts zo druk had. Weet je niet dat je kou kunt vatten als je er zo bij loopt? Moet je soms ziek worden? En zeker als je kleren ook nog eens nat zijn, dan solliciteer je helemaal naar een flinke kriebelhoest. Oké? Poes, ga jij maar vast naar huis, dan kom ik er ook zo meteen aan. Dat zou ik heel erg graag willen, Dolly, maar ik weet niet of ik nu de goede kant uitvlieg, al zeg ik het zelf. Volgens mij wel. Is het wel leuk, maar we zouden dit niet bepaald elke nacht moeten doen. Of is het nou dag? Het is veel interessanter om naar een slapende boes te kijken dan naar dieren die midden in de nacht wakker zijn. Huh? Mijn kussen. Nee, Poes, niet doen. Ik ben breekbaar. Hé, Poes, stop. Word nou wakker. Help me. Help. Huisonraad.
Waarom bedenkt me altijd pas te laat dat we vergeten zijn om uit te slapen? Ik heb een lekker hapje voor Safi. Hier klopt iets niet, maar wat zou dat nou kunnen zijn? Safi is dus niet de enige met een ruimteprobleempje. Daar doe ik wat aan. Niet aan de voering knagen, hè? Als het winter wordt, dan maak ik wel een paar binnenzakken voor je. Toe dan. Ik had niet gedacht dat er overal zo'n woningnood was. Aan de buk dan. Plek voor iedereen. Dat is meer een probleem voor laagbouw dan voor overbehuizing. En nou niet bewegen. Wat doe je? Ik mis een paar tanden. Ik had toch gezegd dat hij zich niet moest bewegen? Zo. Wordt het nieuwe hondenhok zo niet een beetje te groot? Kijk, Dolly, dit wordt niet zomaar een Pieter Peuterhoek hondenhokje, maar een huis waar alle dieren naartoe kunnen gaan als ze zelf met een ruimtegebrek zitten. Huh? Kan ik daar ook nog bij? Nou, dat lijkt me niet zo'n goed idee, want jij kan toch geen trappen lopen? Nou, dan slaap ik toch beneden? Ik zal kijken wat ik voor je kan doen. Zeg me hoe groot je je kamer zou willen hebben. Wil je echt alle dieren een eigen kamer geven? Dan ben je minstens 20 jaar aan het bouwen. Dat zou toch onbegonnen werk zijn? Laat dat maar aan mij over. Jullie krijgen de kelder. Nou hoef ik alleen nog maar een schoorsteen op het dak te zetten. Dat komt nou even niet goed uit. Ik zou het heel erg op prijs stellen als je voor mij je nek ergens anders uit zou steken. Waar zijn je oren? Dit is een mooi boompje voor het balkon. Van jou maak ik maar een vlaggenstok. Het is maar goed dat die tandjes zo klein en scherp zijn. Dat is nou erg jammer. Maar nu je niet meer kunt knagen, kun je mij nog wel een tandje helpen of niet soms? Hoe kan ik nou zorgen dat ik nog meer hout voor de deur krijg? Kijk, daar kan ik wat mee. Volgens mijn berekeningen geeft die boom het eerder op dan jij als je gaat lopen. Van onderen! Wat ben jij nou aan het doen, Dolly? Je loopt zo rood aan. Probeer jij dan eens die emmer eruit te krijgen. Je moet gewoon draaien. Pas op, straks bijt hij.
Nee, daar hoef je niet bang voor te zijn. Die zaagvis komt zelfs als geroepel, zeg ik het zelf. Zelfs de dikste takken zijn niet veilig. En hij hoefde niet geslepen te worden. Ah. Dat worden mooie trapleuninkjes. Is dat nou echt wel nodig? Wat kunnen we nou gebruiken om die bomen met bij elkaar te binden? Daar ligt een touwtje. Ja, maar wel een met een gebruiksaanwijzing. Kijk eens wat ik voor je heb. En 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je kunnen toch nooit alle dieren in? Ik heb toch maar besloten om voor iedereen een eigen huis te maken. En dit is de allereerste. Waar ken ik dat gezicht toch van? Ja, dat dacht ik nou ook. Zit de voordeur aan de achterkant? Past precies. Kijk eens wat ik voor je heb. Ik hou mijn mond wel. Wat doe je nou? Dit zijn huisjes voor de wormen. Waterdicht al, zeg ik het zelf. Dit heb ik voor jou op maat gemaakt. En waar is die bak eigenlijk voor? Wacht maar eens af. Dierenbeul! Ze heeft gelijk, want die kleintjes die krijgen het natuurlijk koud in zo'n kist. Is dat zo? Het past! Joepie! Oh, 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 niet bewegen! Wat een kouwe! Wat jammer nou! Nou, snap ik het. Ze willen zich ook nog kunnen bewegen. Ik heb mezelf overtroffen, maar eigenlijk heb ik het een beetje van jou afgekeken, Dolly. Want met dit huis kun je overal naartoe. Hé, hey, het werkt! Zonder ruiten kun je niet zien waar je loopt. Handig om te weten. Nou, nee, vandaag maar niet. Toen nou, het went heus wel. Oh, dakbederver. Oh. Het valt niet mee. Juist wel. Voor wie wordt dat huis? Voor de maan natuurlijk. Hoe wil je dat nou doen? Is dat niet een beetje al te hoog gegrepen? Heb je er toch maar een zwembad van gemaakt? Als je oplet, dan leer je wat. Dat beloof ik je. Jij bent beter in het bouwen van een sfeertje. Nou, Dolly, wat heb ik je gezegd? Lijkt me best lekker, zo'n waterbed. Altijd je bad bij je. Fantastisch bedacht. Nou zie je zelf dat ik er niet altijd een potje van maak. Zie de maan schijnt in het water.